Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Zoals u achter mij ziet, zijn de mensen nu bezig met werkzaamheden. Nou, dit is de brug waarover wij 2 keer overheen zijn gegaan. Heb ik ook een aantal keren op Kulturu TV in beeld gebracht. Dit is de brug van Jachlus, die al een tijdje gebroken staat. Er zat een container daar. En ook tot het laatste, de mensen hadden geprotesteerd. Want de brug zouden ze dan dus afsluiten, waarbij de mensen een hele omweg zouden moeten maken om vervolgens de Jachlus of Mariënburg aan te komen. Maar nu zijn de mensen bezig te werken. Ze zijn bezig waarschijnlijk dan een nieuwe brug te bouwen. Maar ze hebben ook een bypass gecreëerd voor de mensen om dus langs te kunnen rijden. We gaan even naar binnen, want het mot. Ik zal u dan dus de beelden van binnenuit even laten zien. En kijkers, zoals ik u daarnet heb laten zien, de auto's rijden over dus een bypass heen. Maar het lijkt een beetje onveilig. Waarom? Je kan snel vastzitten. En ook zijn er platen gezet. Kijk bijvoorbeeld daar. Hij zit vast. Kijkt u daar. Cameraman, ziet u? Dus als je eigenlijk niet weet hoe te rijden. Dit is een schoolbus met kinderen, hè? Een schoolbus met kinderen gaat over zo'n bypass. En je kunt zien hoe die planken eigenlijk ook schudden. Er zijn ook platen zo gezet voor de mensen om overheen te kunnen gaan. En dus, en het is ook heel erg glibberig. Dus zoals u dat heeft gezien, de auto's zitten vast. En dit is waar overheen de mensen al een week, 2 weken overheen gaan. En ik ga u proberen om wat verder te laten wijzen hoe eigenlijk die hele bypass eruit ziet. Ik breng u de volgende beelden toe. Kijkers, ik laat u nu even de bypass zien van waar hij loopt. U ziet auto's daar en ze gaan dus linksaf. En linksaf, dan rijden ze dus om. Daar. En je kunt de platen dus ook zien en vanaf een gedeelte begin je dus op planken te rijden. Er zit ook een graafmachine hier. En we zien dat de mensen wel bezig zijn de brug hier hard aan te pakken. Kijkers, zoals u ziet hebben zij dus zwarte platen gezet. Of noemen ze het skimmers. Om het water dus tegen te houden. En ook ziet u daar dus die zinkkokers. Cameraman, als je even wijst op die zinkkokers, daar onderin, die bruine, zitten daar dus onderin. En de bewoners zeggen dat ze dus zullen rotten door zeewater, zoutwater. En u ziet het, de mensen zijn bezig met de werkzaamheden. U ziet een kleine bypass, zal ik zeggen, hier waar deze meneer loopt met een emmer. Dat is voor de scholieren die met de schoolbus komen, kunnen zij dus even hier voorbij, want schoolbussen en pick-ups, trucks mogen dus niet voorbij. En dus dan hebben ze een kleine bypass hier gemaakt voor de scholieren om dus over te steken en dus dan verder te lopen. Dus momenteel is hier even een rep en roer, maar door middel van een bypass kunnen de mensen wel voorbij. Wat ik wel een beetje minder vind is dat er geen verlichting hier is. Dus ik weet niet als het in de avond gesloten blijft, de bypass gesloten blijft, of hij gewoon open blijft, weet ik niet.
Maar in de avond zou het niet echt goed zijn om te rijden, want er is geen verlichting en er zijn heel veel planken die schuin zitten, platen die schuin zitten en je kan gewoon tegenaan botsen. Dus kijkers, dit is nu momenteel gaande. De jachtlus komen wijnen en de mensen zijn bezig met werkzaamheden. Hierbij heb ik gewezen hoe momenteel het nu is de jachtlus komen wijnen. En ik sta even hier op zand, maar het zakt. En de mensen moeten dus nu even voortduren. Het komt wel in orde. We weten niet nog hoe lang het zal nemen, een week, misschien 2 weken. Maar kijkers, de mensen dus doen het nu door de bypass. En ook de bromfietsers mogen voorbij. Alleen de schoolbussen en de schoolkinderen, de leerkrachten, lopen dus voorbij. Ik heb vernomen dat bepaalde leerkrachten, of een aantal leerkrachten al zijn uitgegleden. Het is jammer dat er zo wordt gewerkt. Maar kijkers, Krishna Lakpat, vandaag de jachtlus. Met dankzij aan mijn cameraman Irfan. En ik wens u een fijne dag verder.